Ja. Oh, en ik kan geen blokjes weghalen. Nou, ik heb verrassing, ik heb het speaker opnamegeluid aangezet, dus alles wat we horen, alleen mijn ventilator staat hard te draaien, maar dan gaan we waarschijnlijk wel een beetje... Ik kan geen blokjes weghalen. Oh, sorry. Oh, Hallo. what the fuck? Oh, ik stond hier te minen en dan neem ik sla je uit. Ja, daar heb jij wat mee, hè, met anderen slaan. Ik word er ook heel tijd uitgegooid. Ja, ik weet het nog niet Kijk, precies. ik kan niks weghalen. Moet ik jou... Kan jij wat weghalen? Ja. Oh, hier in één wel, wat de fuck? Hier niet. Apart. Ja, heel raar. Moet ik jou toevoegen in een bepaald document of zo? Ja, nee, typ dit maar even. Maar zonder die... Zonder dat streepje ervoor, gewoon /op or never. Ja. En dan krijg je maar ook serverrechten, zeg maar. Misschien dat het dan voorop is. Ik heb het vergeten dan. Ja, never was op. Oké. Nou, volgens mij moet ik het mezelf ook doen. Ja. Heb ik gedaan. Ik heb je al geopend. Oh. Ja, kijk, nu kan ik ook die server dingen. Ah, oké. Heb jij eten bij? Heb ik eten bij me? Ik heb, ja. Want ik ben aan het doodgaan. Oké. Ik sta voor je. Dank heel weinig. Ik heb niet heel veel eten, want ik heb geloof ik allemaal, ja, boven eten en zo. Ja, wat wil ik eigenlijk heel graag doen? Oh, ik heb gold gevonden. Echt waar? Oh, lekker. Ja, ik weet niet of er spannender zombie villagers in jouw server. Ik heb geen idee, Johan. Het is de eerste keer dat hij draait. Ja, tenminste. Ja, oké, maar mag ik dat uittesten even in creative? Moet je mij even zeggen dat ik wel even wat aan het testen Maar ik ben het aan het opnemen, Joran. Dus ik ben nou aan het Pink Miner opnemen. Ja, dus ik zou niet gaan lopen geinen en lopen creative mode. Ik wil gewoon Pink Miner spelen. Snap je? Oké. Anders druk ik gelijk op pauze en dan... Ja, klik maar even op pauze. Want je moet wel heel even kijken of je hier zombie villagers kunt krijgen. Want dan krijg jij gratis villagers.
Doei.